Ljout had al een aantal rijksdiensten, liekers de Rjochtbanken, Rijkswaterstaat, de Belastingdienst en het CEIB. En dat bleef dus zo. Minister Donner wil jaarlijks 70 miljoen euro bezuinigen op huisvesting. En maakt juist bekend dat het aantal plakken bij rijkskantoren weer omgebracht wordt van 130 naar 12. Naast Ljout binnen dat Grains, Zwolle, Amsterdam, Utrecht, Den Haag, Rotterdam, Arnhem, Den Bosch, Eindhoven, Breda en de combinatie van Maastricht en Heerlen. De provincies Drenthe, Flevoland en Zeeland verliezen al haar rijksgebouwen. Maar Friesland is net, en dat is een bopperslag, vindt de burgemeester van Ljout. Nou, ik ben natuurlijk hartstikke blij dat de knoop is doorgehakt. Het zat al maanden aan te komen, want de discussie speelt al lang. Maar het risico was ook dat ze minder steden zouden kiezen. En dan zouden we veel kunnen verliezen aan bijvoorbeeld Randstad of Zwolle of Groningen. Ga je daar hoe inzetten? Nou, we hebben natuurlijk voortdurend gezegd dat hier heel veel werkgelegenheid is die ook prima verricht wordt. Hè? Het CEB, de rechtbanken in Den Haag zijn ook zeer tevreden over het werk wat hier gedaan wordt. En dat heeft de doorslag gegeven. Dat het besluit van het kabinet om Ljout om te wezen als vestigingsstad tegenwichtig is, dat moet duidelijk wezen. Het budget vooral een soort werkgelegenheid. Denk maar aan het CEIB hier achter me dat al van 100 mensen werken. Burgemeester Krone had een flink lobby bij minister Donner van Binnenlandse Zaken. Maar nevens de burgemeester budget het net dat er een soort nieuwe kantoren naar Ljout komen zullen. Nou, er komt wel wat bij, maar er blijft natuurlijk ook een trend van bezuinigingen, dus er gaat ook wat af. Dus het zal ongeveer gelijk blijven in aantal, maar het is vooral belangrijk, men houdt zijn gebouwen hier. Dus hier zal men zich vestigen, ook als er nieuwe taken zijn. Bijvoorbeeld de CEB zal nog verder groeien, omdat er ook incassotaken uit de rest van Nederland hier naartoe komen. De Tolversteden binnen kiezen vanwege haar regiofunctie, de bereikbaarheid en de onwijzigheid van meerdere rijksdiensten.